Yo mensen van Noema Gamen, leuk om te kijken naar deze nieuwe episode van Minecraft Survival Island. Ik heb er uiteraard weer enorm veel zin in om deze video voor jullie te maken. En ik hoop dat jullie er ook weer allemaal zin in hebben om deze video te kijken. Vergeet natuurlijk niet even een blauw duimpje op deze video achter te laten als je dat niet gedaan had. En dan hoop ik dat jullie weer gaan genieten van deze nieuwe episode van Minecraft Survival Island. Jongens, wijs je de vorige episode heb ik een livestream gedaan. Die livestream is van 7 tot 9 doorgegaan, oftewel gisteren. Als jij de livestream niet hebt gezien, de link daarvan staat bovenaan in de beschrijving, zodat jullie die kunnen checken. Maar als jullie naar Noema Gamen gaan en jullie gaan naar recente upload, zullen jullie er ook wel bij zien staan. Het was dag 144 of zo, ik weet het niet meer precies. Maar in ieder geval, toen heb ik de winner verslagen. En ik zal jullie gelijk even zien wat voor mooie reward ik daarvoor heb gekregen. Ik heb namelijk de Nether Star ervoor gekregen. Wat kun je dan met de Nether Star, als je je dat afvraagt omdat je Minecraft nog niet zo lang speelt? Nou, met de Nether Star kun jij een beacon maken. En dat ga ik ook zeker weten doen. Ik heb de vorige episode ook even lekker veel birdshoot weten te verzamelen. Ik heb trouwens die schapenkamer waar gisteren die schapen stonden. Voor de mensen die de livestream hebben gezien, die weten waar ik het over heb. Er stonden schapen. Alleen, die heb ik even weggehaald, want die schapen liepen in de weg. En mensen zeiden tegen mij dat schapen toch niet kunnen weeden wanneer ze niet op gras zitten. En ik ga daar natuurlijk geen gras plaatsen, want ja, gras in een huis, dat past natuurlijk helemaal niet. Dus ik heb besloten om hier wat anders te gaan maken. Dus als jullie nog mooie ontwerpen hebben voor een bepaalde kamer die ik daar kan maken, zorg er natuurlijk wel voor dat je een kamer maakt met de materialen die ik heb. En dat je ervoor zorgt dat die kamer daar past. Kun je hem sturen naar mijn e-mail, doemagamen@gmail.com met in het onderwerp Survival Island Kamer. En wie weet kies ik jouw ontwerp wel om te gaan uitwerken in die kamer daar. Ja, de vorige episode, oftewel gisteren, van 7 tot 9 heb ik gelivestreamd. Het was een hele gezellige livestream. Er staan nu al 2000 likes op die video. Het zou ook echt super awesome zijn als we op deze video ook eens even lekker de 1500 likes knallen. Ik weet dat jullie het kunnen, want jullie zijn motherfucking bazen. Ik heb vandaag ook weer even een nieuwe video opgenomen van fanmail. Van Doe Maar Fanmail. En ik heb GTA 4 gekregen van de kijker. Daar ben ik ook echt heel erg blij mee, want GTA 4 wou ik al een tijdje kopen om te gaan let's play op Doe Maar Gamen. En heel veel mensen gaan nu waarschijnlijk zeggen, ja maar Job, GTA 5 is al uit. Dat weet ik, alleen GTA 5 is nog niet uit voor de PC. Dus ik ben nu heel erg blij met GTA 4, want die kan ik nu gaan let's play voor Doe Maar Gamen. Dezelfde persoon die heeft ook een heel vet knutselwerk voor mij gemaakt. En dat is natuurlijk waar Doe Maar Fanmail om gaat. Hè. De knutselwerkjes en de mooie tekeningen. Daar had namelijk een soort van creeperhoofd en een mooie zombie. Die heb ik nu gewoon even in mijn kamer neergehangen. Want ik vind eigenlijk wel dat zo leuk is. Dus het fanmailadres staat uiteraard gewoon in de beschrijving. Dus als jullie mij nog dingen willen sturen, dan kan dat. Maar in ieder geval, wat gaan we deze episode doen? De vorige episode hebben wij dus de Wither verslagen. En daar hebben wij een Nether Star voor gekregen. En met die Nether Star kan jij een beacon maken. Nou, wat ik denk ik even ga doen. Ik ga denk ik even wat obsidian pakken van de portal. Nu hoor ik heel veel mensen denken, ja maar Job, dan kun je niet naar de Nether. Dat weet ik. Alleen dan haal ik offscreen dat obsidian weer even terug. Want obsidian verzamelen is niet het leukste om te gaan doen. Dus ik pak gewoon even 3 obsidian. En dat ga ik gebruiken voor de beacon. En omdat de Nether toch instabiel is, is het niet heel erg. Maar offscreen maak ik hem wel weer even zoals die was. Dus de volgende episode staat de portal weer gewoon in zijn normale staat. Oké, we gaan dus even een beacon maken. En ik weet precies hoe je een beacon maakt. Dat doe je namelijk met glas, met obsidian en met de Nether Star. Ik heb echt nog nooit legit een beacon gemaakt. Dus dat is voor mij ook alweer een hele belevenis, als ik heel eerlijk ben. En ik heb er ook enorm veel zin in. En ik ben ook heel erg benieuwd of die gaat werken. Ja, tuurlijk gaat die werken. Maar daarvoor moet ik eerst heel veel iron blocks hebben. En raad eens. Ik heb gisteren 15 iron blocks gemaakt. Maar daarom gaan we vandaag ook even naar het vasteland. En dan gaan wij een hele mooie cave in. En misschien vinden we daar nog wel wat leuke ores. Zoals bijvoorbeeld diamonds. Stel je nou eens voor dat we gewoon een paar stacks diamonds zouden krijgen deze episode. Dan zouden wij gewoon een beacon kunnen maken van diamond. Die is zo motherfucking OP. Maar oké, ik ga eerst even wat... Ik ga eerst even wat... dat is echt zo slecht. Wat sticks dumpen. En mijn dirt en zo. Eigenlijk gewoon even de dingen die ik toch niet nodig heb. En dan ga ik nu... Heb ik de Nether Star bij me? Nee, dan ga ik die even pakken. En dan ga ik nu de beacon maken. Ik ga die beacon in het, op het midden van mijn eilandje neerzetten. Hij werkt nu nog niet, dus daar kan ik beter even nog mee wachten. Maar je maakt hem zo... En zo, en nu heb ik mijn beacon! Oh yeah, motherfuckers, ik heb gewoon een beacon. Mijn allereerste beacon die ik ooit heb gemaakt. Ik ga hem even bij de diamond zetten voor de mensen die denken, joh, waarom dan? Omdat ik een beacon heel erg zeldzaam vind. En diamonds is het allerzeldzaamste wat ik in de opslagkamer heb. Dus daarom heb ik besloten om het gewoon even bij de diamonds in te doen. Ik heb hier nog wat mobchops die ik even ga dumpen, die ik toch niet nodig heb. Zo, het overgebleven glas heb ik niet nodig. Dit hoort niet bij mobchops, toch? Nee, dat hoort bij eten. Zo, ik heb nog wel wat enderpearls nodig. Dus die neem ik ook nog even mee. Dan heb ik mijn bow hier. Laat ik maar even wat pijlen weg gaan doen. Het is altijd fijn om een bow bij je te hebben. Daar gaat het niet om. Maar ik doe even wat pijlen weg. Zo. En dan ben ik zo goed als klaar om nu naar de cave te gaan. Nou, dit is ongeveer wel was. Ik heb nu alles bij me. Dus ik ben er klaar voor. Het enige wat ik nog even weg ga doen is mijn vissenhengel. Want ja, ik ga natuurlijk niet vissen in de cave. Tenzij daar een vijver is. Maar dat lijkt me heel erg sterk. Wat we nog meer even mee gaan nemen is nog een klein beetje steak. Altijd fijn nog wat extra van te hebben. Dus laten we gewoon even 31 meenemen. Meer als genoeg. En dan gaan wij naar die cave toe. Heb ik toevallig wat hout bij me. Altijd fijn om even een bootje te kunnen maken. Dus neem ik even wat hout mee. Laat ik zeggen dat ik even...
zoiets meeneem. 29 hout, altijd chill om bij je te hebben. Ik heb dus nu een beacon en daar ben ik ook enorm blij mee. Voor de rest is er vandaag weer een nieuwe episode online gekomen. Op mijn Engels kanaal, genaamd in English Dutch. Maar die video gaat over monsters. Het gaat over 3 vrienden die gaan kamperen in het bos. Ik heb alles opgenomen met het greenscreen, dus het heeft me veel tijd gekost. Die video die staat sinds vandaag online. Het duurt 2,5 minuten. En het gaat dus over een stel jongens die gaan kamperen in het bos. Die vertellen elkaar enge verhalen. Maar één van de 3 die gelooft helemaal niks van die verhalen. En die is heel erg sceptisch. Maar uiteindelijk ziet hij dus alle monsters uit die verhalen voor zich. En weet hij dus dat monsters echt bestaan. Hele leuke video, vind ik zelf tenminste. Echt een aanrader. Voor de rest ben ik ook bezig geweest dit weekend met een andere video voor mijn Engels kanaal. Namelijk Super Mario in het echte leven. Allemaal opgenomen in het greenscreen. Dat is ook echt de eerste video die ik op heb genomen. Waarbij ik helemaal van top tot teen in beeld ben in het greenscreen. Ik heb nog nooit, naar mijn mening, zo'n vette video gemaakt voor YouTube. Alleen ik moet nog heel even een mailtje terugkrijgen van DiviMove. Oftewel het netwerk waar ik bij zit. Want ik had daar namelijk wat vragen over die video in verband met copyright. Want ja, zoals jullie weten, Nintendo claimt nogal veel. Dus vandaar. Maar die video wordt motherfucking awesome. In ieder geval jongens, wij gaan naar het vasteland toe. En daar gaan wij eens even lekker minen. Ik teleporteer mezelf eerst even naar die mooie vissershutje daar. En dan ga ik eens even naar het vasteland. Nou, ik heb dus van een kijker GTA 4 gekregen. Laat hier beneden uiteraard in de comments even weten of jullie willen dat ik die ga let's playen. En laat nog eens even één keer weten of jullie graag een uploadschema willen. Dus schrijf bijvoorbeeld nee uploadschema en ja GTA 4. Of ja GTA 4 en ja uploadschema. Of nee GTA 4 en nee uploadschema. Jullie begrijpen wat ik ermee bedoel te zeggen. GTA 4 is naar mijn mening een hele leuke game. En ja, jullie weten dat als ik een game ga spelen met een echte doe maar game, draai eraan. Dat het heel erg leuk kan zijn. Dus ik hoop dat jullie er zin in hebben. Als jullie er nou zin in hebben, dan kan ik hem misschien zo meteen nog wel eens even gaan opnemen. Ik weet het niet. Het is op dit moment 4:30, maar ja, weet je. Oh, kutzooi. Dat is echt een blunder elke keer weer voor mij. Maar anders neem ik misschien vanavond nog wel even wat GTA 4 op. Ik weet trouwens niet of die game nog doet en zo. Nu ik hier toch ben. Dat is een slim idee. Neem ik hier gewoon even 3 obsidian van mee. Dan kan ik de portal zo meteen weer even maken. Dan hoef ik dat offscreen niet meer te doen. Gelukkig heb ik een hele... Kutzooi, ik ben mijn fortune pickaxe vergeten. Is dat erg? Eigenlijk niet. Nee, dat is helemaal niet erg. Dan kan ik het uiteindelijk zelf nog even kapot maken. Dat valt heel erg mee. Dus als we nu diamonds vinden, dan nemen we dat gewoon mee naar mijn huis. En maken we dat daar kapot. Slimme job. Nee, dat is eigenlijk helemaal niet slim. Dat is het enige wat ik even kon bedenken. Waar was ook weer die diepe krater? Die was hier ergens, maar waar? Ik weet nog wel dat hij heel erg vlakbij, nou niet vlakbij, maar dat hij echt precies tegenover die netherwerk was. Dus als het goed is, en ik loop hier rechtdoor, zal ik hem vanzelf tegemoet komen. Is hij hier? Is dit het? Nee, dat is een riviertje. Heel erg veel saplings hier. Fucking sick. Holy shit! Ik heb hier in eerste instantie wou ik de winner hier gaan verslaan. Ja, jullie kunnen het best gewoon even de livestream zelf checken. Maar ik wou als eerste instantie wou ik hem verslaan op het vasteland. Maar ik raad jullie niet aan om de winner te gaan proberen te verslaan op het vlakland. Ik raad hem aan om hem gewoon te gaan verslaan in een cave of zo. Of in een gangetje, dat is een stuk makkelijker. Kutzooi, ik ben die cave kwijt. Shit! Ik weet zeker dat hier een enorme cave was. Hij was echt huge. Ik heb echt zelden zo'n grote cave gezien in Survival Island. Maar nu ben ik hem dus weer even kwijt. Ik wil hem echt... Is dat hem daar? Ja, dit is hem. Awesome. Of is dit hem niet? Ik ben ook torsjes vergeten. Nou ja, dan moet ik even terug. Ik zet heel even wat... maak hier even een hoge toren. Dat ik in ieder geval weet dat hij hier is. Dan haak ik gewoon even mijn fortune pickaxe ook op. Zo. Zo, dat moet even. Want dan weet ik in ieder geval dat hier dus die cave is. Ik maak even een hele creatieve en nogal aparte toren. Maar dat maakt niet uit. Zo. Hoppakee. Ik heb verder valling, dus dat scheelt. Boom. Awesome. Ik moet natuurlijk wel even blijven eten, want anders gaan we zo meteen dood. Wat ik dus ga doen, ik ga dus even simpelweg, hoppakee, naar het vasteland toe. Pak ik even mijn pickaxe en al de andere shit. En dan kunnen wij gaan minen. Voor de mensen denken, Job, waarom ga je nou opeens minen? Nou, liever... Oh nee, ik ga veel te diep. Oh, die shit, ouwe. What the actual fuck? Oh my god. Jongens, wij willen emerald hebben. Nou, dan zitten we hier goed. Wat? Ik heb het echt nooit eerder... Het is mij nooit eerder opgevallen. Is dat copyright? Wat? Wat? Wat was dat? Huh? Conversation! Wat? The actual fuck. Oké. Okay. Ik heb echt nog nooit zo'n rare episode gehad van Survivor Island. In eerste instantie wou ik mezelf teleporteren naar mijn boot. Opeens duurde het zo enorm lang dat ik dacht van... Oh nee, de wereld is gebukt. Ik zal wel ergens in het niets uitkomen. Kom ik uit in een mindset. Ik zit naar boven en ik hoor... Conversation. What the actual fuck?
Is dat de nieuwe Minecraft muziek? Dat vind ik wel awesome. Als dat de nieuwe Minecraft muziek is, dikke shout-out naar Mojang of hoe je het ook wil zeggen. Want dat is beter dan dat slome muziekje. Alleen ik vind het zo raar dat het opeens afbrak. Je hoorde een vrouw zeggen, conversation. En opeens was het stil. Wat? Oké, okay, nou ja, ik vind het apart. Ik vind het heel origineel in ieder geval van Minecraft als het zo hoort. Ik heb het nog nooit eerder meegemaakt, maar het zal allemaal wel. Ik ga mezelf dus even teleporteren naar het vasteland als ik er bijna ben, want anders ga ik mezelf weer misgooien. Ik haal even wat torsjes op, ik haal even mijn fortune pickers op en dan wordt het een lekkere mine-episode. Ik ben nog steeds een beetje bezig met dat geheime project voor Doe Maar Gamen. Ik weet nog steeds niet of het doorgaat, of ik er nog wat van ga maken. Ik ben er nog een beetje over aan het brainstormen. Vandaag is trouwens ook, om over projecten gesproken. Dat heeft niet echt met projecten te maken, maar alsnog. Vandaag is de eerste episode online gekomen, of niet echt de eerste episode, maar vandaag is er een video online gekomen waarbij ik Flappy Bird speel. En ik geloof dat jullie die video wel leuk vonden. Het is echt een vreselijke game, als ik heel eerlijk moet zijn. Ik raged echt de plan uit. Ik raged echt de pan uit, om het even zo te zeggen. En nou, het was wel leuk, moet ik eerlijk toegeven, maar het was, hey, schaapje. Fuck jouw schaap. Niemand die fuckt met mij hier op mijn eigen eilandje. Daar zijn trouwens melons. Voor de mensen die denken, joh, waarom heb je die? Ik moest namelijk gisteren even wat instant health potions maken. Voordat ik de Wither kon verslaan. En ik heb op een of andere manier loop ik de hele tijd de verkeerde kant op. Oké. Okay. We hebben 27 XP. Dus een shanty kan nog een mogelijkheid worden. Fortune. En torsjes, die heb ik zeer waarschijnlijk hierbij liggen, of niet? Nee? Oké, okay, dan maak ik die even. Ik heb toch genoeg koppen. Word ik nou verkouden? Dat moeten we niet hebben. Oh nee, ik heb ze hier wel hierbij zitten. Oké, okay, te gek. Dan neem ik dit mee. Ik neem nog even... Nee, kool heb ik ook niet nodig. Is daar toch? Heb ik nu alles? Eten. Fortune pickaxe. Ik heb motherfucking alles. Ik ga nog heel veel shit dumpen. Dat mag hier zo... Oh nee, tuurlijk niet. Bij hout. Zo. En dit even hierin. En dit even hierin. En that's it. We kunnen nu weggaan. Awesome. Maar ja, in ieder geval. Ik heb nu dus een nieuwe mineshaft gevonden. Stel je nou eens voor, ik had wel gelijk mijn goede spullen meegenomen. Hadden we die mineshaft dus ook niet gevonden. Dus aan de ene kant ben ik eigenlijk gewoon fucking blij. Dat ik in de eerste instantie mijn spullen vergat. Want anders hadden we nooit die mineshaft gezien. En de kans is groot dat we daar emerald gaan vinden. Dus daarom heb ik ook even mijn fortune pickers meegenomen. Ik krijg er misschien nog wel lekker veel emerald van. En natuurlijk heb ik ook gewoon mijn fortune pickers meegenomen. Voor als we iets anders vinden dan emerald. Ik bedoel, emerald is altijd handig om te hebben. Of als we iets anders vinden als emerald. Bijvoorbeeld diamonds. Ook altijd chill om wat extra van te hebben natuurlijk. We hebben op dit moment ons stack diamonds waar ik niks mee doe. Maar misschien kunnen we die diamonds gebruiken om uiteindelijk dan toch maar eens een beacon van te gaan maken met diamonds. En voor de mensen die denken, Job, ga je nou nog eens een keer de Wither verslaan voor de tweede of derde keer? Ja, dat ga ik zeker weten een keer doen. Ik weet niet of het dan in de livestream gaat gebeuren. Maar misschien ga ik een keer offscreen een beetje van die Wither scrolls verzamelen. Onscreen kan het namelijk niet. Omdat de nether dus heel erg instabiel is bij mij. Hij is echt instabiel geworden sinds 1.7.4. Hebben jullie ook klachten met Minecraft sinds 1.7.4? Ik namelijk wel. Voornamelijk dus die nether. Het was hier ergens, toch? Dat gat. Ik denk dat het echt gewoon helemaal gebukt is. Maar het is dus echt een voordeel. Hier, dan hangt het kruis. Die heb ik net gemaakt. Maar het lijkt vanaf hier op een kruis. Ik ga dus even... Is dat hier? Ja, ik kan echt geen ene kut zien. Dit is het, hè? Ja, dit is het. Wauw. Motherfucking apes in ieder geval. Wow. Ik kan gewoon onder water blijven ademen. Check dan. Als je zwemt, kun je onder water blijven ademen. Hoe awesome. Oké, okay, nou ja, we zijn er in ieder geval. Ik heb dus ook even mijn ex meegenomen. Kan ik dit even makkelijk weghalen. Zo. Oké, okay, fucking vet. Ik begin gelijk even met het oplichten van de boel. Ik ben sowieso fucking blij. Ik weet niet nog steeds waar die muziek vandaan kwam. Hè? Ik ben nog steeds benieuwd. Was het dan toch iets ergens anders van? Of is het wel van Minecraft? Het is zeer waarschijnlijk van Minecraft, maar ik heb het nog nooit eerder gehoord. Heel veel iron heb ik nodig, dat sowieso. Heb ik dit nodig? Ik neem het gewoon mee, fuck it. Wie weet gaan we ooit nog een achtbaan maken, dan scheelt dat weer heel veel iron voor ons. Zo. Nou ja, in ieder geval, ik ben fucking blij dat we dit hebben gevonden. Want stel voor, we hadden wel gelijk onze benodigdheden meegenomen. Dan waren we hier nooit uitgekomen. Dus daar ben ik blij mee, want ja, hier vinden we dus ook weer allemaal nieuwe bezienswaardigheden. Misschien vinden we een mobspanner. Dat is awesome, helemaal omdat ik nu fortune heb. Of looting bedoel ik. Sorry, fortune is wat anders. Dit is niet zo'n hele fijne spannen, by the way. Deze kun je beter gelijk slopen. Voor de mensen die denken, joh, waarom dan? Omdat dit echt de ergste spannen zijn die er is. Kun je ook bijna geen mobspannen van maken. Dus die ga ik ook gewoon mollen. Zo. Jammer dat ik het niet met mijn silk touch heb gedaan. Misschien kreeg ik hem dan. Ik denk het eerlijk gezegd niet. Ik heb trouwens gewoon nog een mobspannen op mijn eigen eilandje. Waar we dan misschien ooit nog wat mee kunnen. Zo. Je krijgt echt enorm veel bones als je loot. En ja, dat is echt zo chill. Ik ga dus gewoon even hier alle oors weghalen. En hopelijk vinden wij natuurlijk wat diamonds. En dat is natuurlijk hetgene waar het om gaat, die diamonds. Ik hoop het wel eerlijk gezegd. Want hoe meer diamonds, hoe beter. Ik zou weer een mobspanner staan. En die ga ik ook weer even weghalen. Want mobspanners, helemaal zulke, zijn motherfucking irritant. En daar wil ik gewoon geen gezeik mee hebben. Dus vandaar. Zo. En we krijgen er een beetje XP van. Wat natuurlijk ook niet verkeerd is. Want ja, dan kunnen we misschien nog even wat leuks. Wow. Ik vind die dingen zo irritant. De gravel. Lol. Zo.
Oké, te gek. We gaan gewoon even verder hier. Misschien vinden we nog een kist met emerald erin. Dat hoop ik eigenlijk wel. Emeralds hebben we namelijk enorm hard nodig. Natuurlijk omdat we dan eindelijk onze oorverzameling compleet hebben. En over verzamelingen gesproken. Hoe zouden jullie... Oeh, alsjeblieft. Oh, 2 diamonds! What the actual fuck? Fucking nice. Over verzamelingen gesproken. Ik zit eraan te denken om een soort van showcase te maken van allemaal soorten armor setjes. Omdat ik dus fucking veel leer heb. Als jullie denken, joh, dat is een goed idee. Laat het hier dan beneden even weten in de comments. Oké, te gek. Ik zie daar een spin. Wil ik even vooruit kijken. Oh my god. Daar was ik dus bang voor. Hij heeft me er bijna afgegooid. En nu ben ik potioned. Heb ik toevallig... Nee, ik heb geen potions bij me. Jammer. Ja, gaan we verder in het onderzoeken van de mineshaft of gaan we hier naar beneden? Op welk niveau zitten we nu trouwens? We zitten nu op 32. Nou ja, dan kan ik beter even naar beneden gaan. Als ik diamonds wil hebben, is dat wel het beste namelijk. Ik zie daar diamonds, of niet? Ik zag iets. Iets glinsteren. Zo, te gek. Dat heb je echt altijd met sharpness en looting. Dat is echt de beste combinatie. Want met sharpness maak je snel dood. En met looting krijg je veel. Wat wil je nog meer? En ik ga ondertussen even kijken of dit wel goed gaat. Want ik weet niet of... Ja, ik zie er nog wel een stuk van een mineshaft. Ik zie hier nog wat ook kut. Nog wat iron. Iron is sowieso super handig om veel van te hebben. Want ja, dat hebben we nou eenmaal nodig. Helemaal als we nou... Oh, kut. Fuck it. Als we de beacon gaan maken van iron. Wat zeer waarschijnlijk wel het geval gaat worden. Want ja, wil je hem van diamond maken. Dan heb je wel zo ontiegelijk veel diamonds nodig. Dat is echt onvoorstelbaar. En zoveel diamonds gaan we zeer waarschijnlijk ook niet krijgen. Dus de hele bedoeling is eigenlijk dat we het van iron gaan maken. Maar daarvoor moeten we wel veel iron hebben. Dus vandaar. Zo. Oké, ik ga hier weer een beetje onderzoeken. Ben ik hier al geweest? Ik denk het wel, of niet? I don't freaking know. Ik weet wel dat dit fucking huge is en dat er nog veel meer te zien is. Ik heb natuurlijk geen minimap, wat heel veel mensen wel hebben, maar ik niet. Waarom niet? Omdat ik dit legit wil houden. En een minimap is inderdaad niet echt cheaten. Maar nee, ik vind het ook een beetje de Minecraft sfeer wegnemen van het spannende. Zo van, ga ik iets vinden? Oh my god, dat wist ik niet. En met een minimap is het niet meer zo spannend. Zit hier? Ja! Diamonds! Hoe wist ik het? Ik had het gewoon kunnen verwachten. We hebben gewoon nu al in het midden van de episode diamonds gevonden. What the actual fuck wil je nog meer? Ik ben er super blij mee. Ik moet zo even kijken of we opnam. Ah, weet je, ik heb fire protection. Ik kan hier gewoon in zwemmen als ik dat wil. Maar liever niet, weet je. Liever niet. Ik had beter wel even een emmer kunnen meenemen. Zo. Zo. Te gek, ik heb hier torsjes en ik ga gelijk even kijken of het hier veilig is. Anders ben ik... Ja, dit is niet veilig hoor. Ik wil natuurlijk geen gezeik hebben zometeen dat het allemaal weg is. Kijk hoor, jongens. Ik wil natuurlijk zo niet dat mijn diamonds namelijk... verneukt worden, om het even zo grof te zeggen. Ja, de pilazoelie heb ik niet meer nodig. Had ik wel. Oké, de bovenste kan ik sowieso even pakken. Dus daarom gaan wij nu naar mijn fortune toe. Oké, 3. Oh, dat is heel verneinig. Had ik niet gezien. Oké, dan gaan we weer. Oh, dat was de verkeerde pickaxe. Dacht ik al wel. Oké, dan pakken we dit blokje er even bij. En die zetten we dan weer heel even hier neer. Pak ik deze erbij. En hoeveel? En dan hadden we weer 8 diamonds erbij. Motherfucking awesome. Kan ik goed gebruiken. Dus ik neem het ook gelijk even mee. En nog wat lapidazoelie erbij. Altijd handig voor het enchanten. En ik ga weer verder. Ik moet eerder toegeven, jongens. Dat we weer 8 diamonds erbij hebben is niet verkeerd. Zitten we dus al gewoon over een stack diamonds op dit moment. Ja, daar ben ik vrij tevreden over. Daar ben ik erg blij mee. Voor de rest ga ik nog een beetje verder kijken. Ik zie daar nog wat kool liggen. Kool is ook altijd handig om te hebben. Ik neem gewoon ook even alles mee. Zo ben ik dan ook alweer. Hey, creeper, vriend. Zal ik jou eens even gaan vermoorden met mijn pijlen? Doei! Ja, hij kijkt ook echt zo van, hey, wat ga je doen? Ik ga je vermoorden. Oh, wat? Schoot ik nou op mezelf? Oh nee, ik word gehit. Ik heb elke keer zo enorm veel honger. Dat naar beneden gaan van mijn hungerbar gaat de laatste tijd echt sick snel. Oké, even kijken hoor. Ik heb hier nog wat kool. Neem ik even mee. Nooit verkeerd om wat extra kool mee te nemen. En ik speek er ook nog eens van. Volgende episode gaan we dus enchanten. Laat hier beneden weten in de comments wat ik moet gaan enchanten. Het ligt aan jullie. Het lot ligt in jullie handen. Oh, je hebt een bow. Nou, ik ook! Zo, ik heb zijn bow gekregen. Fucking awesome, maar niet heus. Ik heb zijn bow eigenlijk helemaal niet nodig. Als ik een goede bow enchant, ik hem wel. Ik ga hier natuurlijk nog even... Hoeveel iron heb ik op dit moment? Iron valt tegen. Ik heb nog maar 23. Maar hey, dat is toch wel weer nice. En daar kunnen we wel weer wat blocks van maken. Want die blocks hebben we dus nodig voor de beacon. Daarom ga ik deze episode ook minen. En al de andere oren zijn natuurlijk mooi meegenomen. Zoals bijvoorbeeld 8 diamonds. Wie wil dat nou niet? Kunnen we weer goed gebruiken. Ik weet nog niet zozeer voor wat. Maar we gaan het waarschijnlijk nog wel nodig hebben ergens voor. Dus vandaar. Zo.
Oké, het ziet er goed uit hier. Ik ben heel erg benieuwd. Maar als jullie dus willen dat ik GTA 4 ga let's play, laat hier beneden weten in de comments. Ik denk dat het een heel vet idee is, als ik heel eerlijk ben. Het is namelijk wel weer een hele nieuwe ervaring. Ik heb GTA namelijk nooit echt... Ja, ik heb wel een keer GTA let's play op Doe Maar Gamen. Maar nooit echt een nieuwere versie van GTA. Wel een keer een GTA San Andreas. Maar ja, dat is zo oud, weet je wel. GTA 4 is daarentegen zo awesome, om het even zo te zeggen. Die moeten we eigenlijk wel eens een keer gaan let's playen. Maar dat ligt nogmaals gewoon aan jullie. Jullie zijn namelijk de DMG'ers. Jullie zijn de kijkers. En ik wil jullie natuurlijk tevreden stellen met mijn content. Dus daarom ben ik benieuwd wat jullie mening erover is. Laat het hier beneden dus gewoon even weten in de reacties. Ik verzamel nog even rustig wat kool. Want kool is enorm belangrijk om te hebben in Minecraft. Misschien kunnen we er nog wel wat vets van mee doen. Een figuurtje maken of zo. Of pilaren. Ik weet het niet. We zullen het zien. Ik probeer zoveel mogelijk torsjes op te hangen, omdat YouTube de video's altijd wat donkerder maakt. Ik ben echt zo blij met mijn 8 diamonds, hè. Daar kunnen we weer gewoon 4 zwaarden van maken. Fucking awesome. Maar niet dat we dat gaan doen natuurlijk, want ja, ik denk dat we de diamonds even moeten gebruiken om misschien ooit nog een beacon mee te kunnen maken, als ik heel eerlijk ben. Dat lijkt me dan toch wel echt de shit. Een beacon van diamonds is denk ik het beste wat je kan maken. Of een emerald. Ja, emerald, daar moet je wel zoveel van hebben, dat is echt sick. Ik weet niet hoe je aan zoveel emeralds zou moeten komen, als ik heel eerlijk ben. Fuck jou. Oké, hier is nog wat iron. Laat hier beneden uiteraard weten wat ik de volgende episode van Survival Island moet doen. Dat ben ik namelijk altijd heel erg benieuwd. Maar willen jullie dat ik verder ga met het maken van een nieuwe kamer? Of willen jullie liever dat ik weer ga minen? Het ligt helemaal in jullie handen. Ik wil namelijk dat jullie tevreden zijn. Dus laat hier beneden weten in de reactie wat jullie de volgende episode van Survival Island willen zien. Ik ben in ieder geval enorm benieuwd. Ik ga hier nog even de mobspannen weg. Er is zoveel mobspannen hier, jongens. Oké, daar gaat hij. Hoppakee. Ja, die is niet zo moeilijk. Oh, kut. Ik heb een potion. Doei. Daar gaat je familie. Oh, dat is een enderman. Die kan ik ook wel even killen. Thanks. Oh, die. Oh, nice. Dat is mooi. Dan kan ik... What the fuck happened to you? Oh, kut. Ik ga bijna dood. Even opletten, Job. Dat je niet doodgaat. Het zou een beetje jammer zijn met al de spullen. Kut. Ik moet nu echt even opletten. Fuck jou. Jij bukt, dus van jou heb ik geen last. Wat wou ik nou ook even zeggen? Oh ja, gold ook altijd handig om mee te hebben. Van gold kun je natuurlijk ook een beacon maken, maar ik maak hem liever van diamond of van iron. Eén van die twee. Ik geloof niet dat je het van redstone zo... Nee, redstone kan. Dat is iron, gold, diamond en emerald. Fuck jouw spin. Echt wel, wat ben jij toch een bitch, hè? Die spinnen van tegenwoordig, jongens, daar wil je gewoon geen ruzie mee hebben. Die zijn enorm vervelend. Maar ik geloof dat jullie minen... Oh, diamonds! Ik geloof dat jullie minen om naar te kijken altijd wel leuk vinden. Dus dat is ook de reden waarom ik deze episode gewoon even lekker ging minen. En natuurlijk voor alle dingen die we ermee kunnen krijgen. Zoals bijvoorbeeld diamonds. Zo. Daar gaan we. Oh, yeah! En toen hadden we alweer 16 diamonds in één episode. Wat wil je nog meer? Ik ben helemaal tevreden, jongens. En hoeveel iron hebben we? We hebben ook 45 iron. Dus als we deze episode nou even afsluiten met 20 diamonds en een stekje iron. Nou, dan hoor je mij echt niet klagen, jongens. Dan hoor je mij echt niet klagen. Zo. Hoi, vriend. Hoor je seks met me? Ik liever niet. Wow, wat dropt hij allemaal wel niet. En we zijn 30 XP. Dat betekent dat we de volgende episode dus ook lekker kunnen gaan enchanten. En over de Ender Dragon gesproken. Terwijl ik niet eens over de Ender Dragon heb. Dat is echt zo slecht. Maar zouden jullie willen dat de Ender Dragon... What the fuck? Zouden jullie trouwens nog willen dat ik de Ender Dragon ga proberen voor de tweede keer te verstaan? Ik weet niet of het kan, maar als het kan, dan wil ik het graag proberen. Want dan krijgen we weer lekker veel XP erbij en dat kunnen we goed gebruiken. Dan kunnen we echt bijna letterlijk oneindig enchant. Ik heb toen de mislukkeling, of hoe zeg je dat? Ik heb toen de fout gemaakt dat ik een vishengel ging enchanten met al die XP. Heel zonde, anders kon ik nu nog steeds enchanten. Maar ja, weet je, van fouten leer je weer in het leven. Dat is altijd heel belangrijk naar mijn mening, dus vandaar. Oké, even kijken. Is hier nog wat? Ja, hier hebben we weer een nieuw gedeelte. Hé, vriend! Probeer je te zwemmen? Nou, dat gaat je niet lukken, want ik ben erbij. Even kijken of hij nog opneemt. Hij neemt nog wat, daar ben ik hartstikke blij mee. En wij gaan ondertussen nog een beetje verder kijken. Ah! Oh, you're kidding me, White! Hoeveel diamonds gaan wij vinden in deze episode? Hoeveel diamonds gaan wij vinden, jongens? Sick. Is dit Fortune? Stuke Touch. Oké. Awesome. En toen hadden wij 22 diamonds. Meer hoef ik echt niet. Nou ja, natuurlijk wil ik wel meer. Maar ik bedoel, ik ben nu tevreden gesteld. Oh, hier nog meer. Ik ben nu echt... Met 23 diamonds ben ik echt tevreden gesteld, weet je dat? Ik ga nu niet meer zeuren aan het eind. Nou, we hebben maar zo weinig diamonds. Kom op. 24 diamonds. We kunnen nu zo enorm veel dingen weer erbij doen. Als we ooit onze armen moeten fixen, kan dat. Of als we ooit nog iets anders met diamonds willen doen. Ik hoop echt dat er een keer een diamond update komt, jongens. Als je mij vraagt van... Job, wat moet voor jou in Minecraft echt nog veranderen of toegevoegd worden... Diamonds. Iets meer met diamonds moet je kunnen. Want diamonds, als je er eenmaal heel veel van hebt, terwijl het zeldzaam is, kun je er uiteindelijk weinig mee. Dus daarom vind ik echt dat ze iets meer moeten laten kunnen met diamonds. Dat zou echt zo awesome zijn. Ik weet niet wat. Kijk, als je dan... Ja, misschien iets van...
Ja, moet ik even nadenken. Wat weet je? Ja, dat is natuurlijk de opdracht van Mojang, of hoe je dat ook uitspreekt. Interesseert me niet zoveel, maar jullie begrijpen wat ik bedoel. Maar het zou awesome zijn als je nou net iets meer zou kunnen met diamonds, moet ik heel eerlijk toegeven. Kleine dingetjes die je toch nog zou kunnen toevoegen. Kijk, je kunt natuurlijk al wel veel met diamonds, maar omdat ik er nu zoveel heb, wil ik er eigenlijk wel wat meer mee kunnen. Zo. En over kool gesproken gaat ook heel lekker. Zo, Minecraft heb ik niet nodig. Alleen nog even wat iron, maar ja, we zitten hier nu toch. Ik ga offscreen gewoon even terug naar mijn huisje, zo ben ik dan ook weer. Ik heb geen zin om dat onscreen te doen, vind ik een beetje zonde om van de tijd, zeg maar, voor jullie om naar te kijken. Hey vriend, fuck jou, fuck... Oeh, dit is ook een mooie kamer. Awesome, en daar hebben we er weer een. Wat is hiermee? Die buggen, man. Die dingen die buggen als ze neten. Even verder kijken, is hier nog wat. Even kijken, hier natuurlijk even in. Hop, ik zie er wel een creeper uit de duisternis. Hij komt echt uit de mist, zo van... Ja, weer diamonds! You're actual kidding me. Oh nee, het leek even zo. Fuck. You're actual kidding me. Dat is geen eens Engels. Maar ik wou eigenlijk zeggen... Kutzooi. Nee, dat wou ik ook niet zeggen. Kut. Zo. Ik weet niet waar. Die spinnenwebben die gaven een soort van practicals. Oh my motherfucking god. Dit is zo huge. Dit is zo huge. Ik moet nu alleen maar op iron en diamonds afgaan eigenlijk. Voor mijn eigen bestwil. Of eigenlijk voor de inventory bestwil. Want anders kom je hier zo meteen terug met allemaal zoveel oors. Het is echt sick. Niet dat het verkeerd is, maar het gaat natuurlijk gewoon om de diamonds en zo. Wow. Dit is sick. Oh, fuck. Oh my god, wat ben jij een bitch ook, hè? Wat ben jij een bitch? Nou, we hebben in ieder geval Wolf. Ik ga trouwens offscreen zo meteen... Offscreen, ik ga zo meteen als ik klaar met de opname even eten. Want ik heb echt fucking honger opeens. Even kijken hoor. Maak dit nog even dicht. Oh, dat kan met een torsje. Ah, fuck jou eens. What the fuck? Kijk hoeveel bones we al hebben. 23 in één episode. Gaat niet verkeerd. Ja, dit is echt huge. Ik wil eigenlijk over deze lava lake heen, maar... Ik durf het niet zozeer. Ik hoor al die mobs. En straks ga ik dood. Het is iets te risky, jongens. Dat gaan we niet aan beginnen met al de spullen die we bij ons hebben. Oh my motherfucking god. Of er is een mobspanner, of er is een mobspanner. Eén van de twee. Oké, dat staat natuurlijk helemaal nergens. Maar ik denk wel dat er moet een mobspanner zijn. Ze gooien er ook in. In de gangbang. In de zombie gangbang. Zo. Te gek. Even kijken. Is hier nog wat? Jij mag even kapot van mij. En even nog een beetje verder kijken. Ja, dat het wel was. Jongens, ik wil jullie bedanken voor het kijken. Vond je dit dan leuk? Geen even een blauw duimpje achter te laten. Zo motherfucking als snel als we het 500 haalden. Laat hier beneden nog even één keer weten of jullie een uploadschema willen. En of hoe jullie denken over GTA 4 hier op Doe Maar Gamen. Voor de rest hoop ik dat we de 500 likes halen. Natuurlijk staat de link van de livestream hier bovenaan in de beschrijving. Voor de mensen die jullie nog niet gezien hebben. Dan wil ik jullie bedanken voor het kijken. Ik ga offscreen even terug. Laat hier beneden in. Wat het allerbelangrijkste is dat jullie hier beneden in de comments laten weten. Wat ik de volgende episode van Minecraft Survival Island moet gaan doen. Dat vind ik namelijk enorm belangrijk. Moet ik gaan minen? Moet ik een kamer gaan inrichten? En hebben jullie een leuk kamerontwerp? Stuur het naar mijn e-mail. Doe Maar Gamen@gmail.com in het onderwerp Survival Island kamer. En wie weet komt jouw kamerontwerp hier aan Doe Maar Gamen in Survival Island. Jongens, heel erg bedankt voor het kijken. Laat even een blauw duimpje achter als jullie dat niet gedaan hebben. En dan zie ik jullie de volgende keer weer met een nieuwe episode van Minecraft Survival Island. Post me link in de beschrijving of adres. En ik zeg ciao.